En die openbaarheid ligt erop. Ja. En we hebben hele conflicten of hele discussies gehad over de ruilverkaveling. Want de ruilverkaveling speelde zich af in Donia Westal. Ja. Dus halverwege het pad en dat gebied. En toen zeiden ze van ja, daarmee is het vervallen. Maar toen ontdekten wij dus dat nadat die ruilverkaveling was geweest, het pad opnieuw op de wegenlegger is gezet. Dus na die afloop is het opnieuw op de wegenlegger gezet. De wegenlegger wil zeggen dat het openbaar is. En dat was eigenlijk de reden, want er werd ons gevraagd van willen jullie dat eens uitzoeken. Dat is de reden geweest waarom wij toen doorgezet hebben. En gezegd, nou, iedereen heeft het recht om daar langs te lopen. Dat staat in de wet. Nee. Maar ik moest mijn koor inhalen. En we sorteren het paard van de Langwaarauwer in, rent hier zo langs en komt hier dan binnen. Nou, hier is nog een kaartje van 1823. Toen deze op een hinder hier langs reden, zo, dan komt het hier weg. Maar ze slingert is de omkronten en dat is dus ik deel van de oudere zeewering. Ja. He, dus het is net alleen nog een paard van zo lang waar hier heen naar de oudere, maar het is ik deel van de verdediging in het wet. Ja. Ja, als je hier is gewoon eten werken. En verder zijn ze er niks meer in. Dat wist ik dus niet. Moet je dus gaan naar je lang was, daar kan je dus nou zien naar de groep en dan kan je dus bij de eerste inhaalrijden. Mooi, we gaan richting de kooi. Online. Wat